Afgelopen weekend werd voor de tweede keer de kerstmarkt georganiseerd op het Henseniusplein. Van vrijdag tot en met zondag kon er volop genoten worden van de kerstsferen met dit programma dat goed gevuld was. Nou, het vorig jaar was het een stuk moeilijker. Maar dit jaar hebben we al diverse aanmeldingen vooraf gekregen. Want ja, zanggroepen vinden het ook heel leuk om hier op te treden. Dus dit was dit jaar geen kunst of minder kunst om hier het helemaal vol te krijgen. En hoe gaat het dan met de stand? Dat gaat precies hetzelfde. Het vorig jaar hadden wij voor de eerste keer moesten we fors de boer op om het gevuld te krijgen. En dit jaar was dat al een tikkeltje makkelijker. En we hebben er ook meer dan vorig jaar. En voor het volgend jaar hebben we hier gisteren al met drie kandidaten gezeten die dit ziend zich wilden aanmelden voor volgend jaar. En hoe kunnen mensen zich aanmelden? Een mailtje naar activiteiten@venraycentraal.nl. Vorig jaar denken we op 80% winkeliers zaten. Dit jaar is iets minder, maar we hebben nog wel iets meer ook van buiten Venray. We proberen ook zoveel mogelijk nieuwe mensen te krijgen. Er staat er bijvoorbeeld eentje met lekker gebakken champignons. Elke Duitse kerstmarkt staan die champignons op het recept. En die zijn ontzettend lekker. En die staat er al dit jaar voor het eerste. Dus, en we proberen elke keer wat nieuws erbij te verzinnen. En als je ziet wat achter ons staat, die grote parasol, waar mensen onder kunnen gaan zitten, waar een balletje muziek luisteren. Dat proberen wij. We proberen sfeer te creëren hier in het centrum. Dat is onze bedoeling. Chef Pappers en Harry Rongen zijn ambitieus en hebben grote dromen voor de toekomst. De droom is dat binnen 5 jaar de kerstmarkt door heel Venray loopt. Maar dan moeten we eerst wat meer naamsbekendheid hebben. Jullie willen eigenlijk een beetje richting het Duitse kerstmarkten. Wij zijn een Duitse kerstmarkt, want hij is gekopieerd vanuit Duitsland. In Grafenthal bij Goch, daar is een heel bekende kerstmarkt van Duitsland en die staan hier ook. En zij leren van ons en wij van hun. Ja, voor volgend jaar weten we hem heel zeker, maar in de toekomst ook. Eigenlijk heel makkelijk. Gewoon de derde vrijdag van december, daar zitten we altijd ruim een week voor Kerstmis. Dat is eigenlijk onze insteek erin. Er zijn de Duitse kerstmarkten ook afgelopen. Die zijn dan rond de 8e tot de 10e zijn die afgelopen. En dan hebben we ook wel meer ruimte om mensen naar Venray te krijgen. En dat betekent dat de derde editie van de kerstmarkt volgend jaar vanaf vrijdag 18 december te bezoeken zal zijn.